is een softwarebedrijf. Wat eigenlijk daar begint waar andere softwarebedrijven stoppen. En dat betekent dat we met gezichtsherkenning de personeelsregistratie gaan doen, de uren. En later dit jaar gaan we ook de bezoekers met gezichtsregistratie binnenlaten in de stadions. KESK is een innovatiecommunity, een samenwerkingsplatform waar partijen zowel uit overheid, bedrijfsleven, onderwijsinstellingen, maar ook de burger, wat we noemen Quattro Helix, samen kunnen werken op een heel organische manier, zonder regels, zonder structuren. Het is geboren in Kerkrade, we hebben een KESK in Maastricht, ook in Vaals, zelfs nu ook richting Afrika. Dus een KESK kan overal groeien waar een community behoefte heeft aan zo'n samenwerkingsverband. Wij wilden graag met deze stand smaakmakers, waarvan trouwens de titel is bedacht door de ondernemers zelf die participeren in deze stand, wilden we graag Zuid-Limburgse MKB-bedrijven in de spotlight zetten. Dus als het goed is, rijk met nieuwe verbindingen en kennis terug je eigen bedrijf in.